Ik dacht, ja, dat hier ik ook gewoon ergens in de kroeg in jouw kinderen zaten. Hoeven net naar de orenkant verder te gaan. Het wordt maar en het wordt maar. En op een gegeven moment kwam de nummer 6 van de plaats, liefst Danny Noppert, te vastkien. Van tevoren dan, dacht ik van ik wil net in Nederland spelen. Toen zei ze, mijn vriendin, ik zei, nou, hoeft van mij net per se. Maar ja, toen kwam mijn baltje erachteraan, dus ja, toen, je dochter dat dan niks doen, dus ja, toen weer het Safia. Ja, nou moet ik in het Fries zelfs, dat is nog een tikkeltje erger. Ik dacht, ja, dat hier ik ook gewoon ergens in de kroeg in jouw kinderen zaten. Hoeven net naar de orenkant verder te gaan, maar ja, het is wel een hele mooie ervaring natuurlijk. Ja, als ik de wedstrijd moet spelen, dan speel ik mijn eigen wedstrijd en dan ben ik op dat moment net bezig met dat hij een Fries is en ik een Fries, maar ja, het is wel bijzonder natuurlijk. Ja, Danny stuurde een berichtje van hoe is het mogelijk? Ik zei, ja jongen, ik krijg van man, 128 baltjes en dan kom je wijs in beiden in. Man. We hebben ook geregeld waar Malco gooit. Net een hele soort, maar hij is natuurlijk een stukje jonger dan ik ben. Maar ja, het is natuurlijk een geweldig talent. Ja, voor mij is het de eerste keer in Londen daar op het podium. WK is nog net echt mijn ding geweest, maar hopelijk mijn niveau is nou goed en dat ik die lijn terugtrekken kan. En dan zit er een volle betere resultaat in dan een tweede ronde. Ik denk dat het iets magisch is, zeg maar. Iedereen die dansliefhebber is, zeg maar, die had altijd tussen Christ en Hart en WK. Nou, het is dan wel wat jetter dan de Christ, maar ja, dat is natuurlijk, voor mij is het een super ervaring. Voor het hele jaar ben ik gewoon tevreden. Maar stel ik zo verliezen, maar dan mag ik net terug zijn op een slechte jaar. Dus stiert ik net verschrikkelijk volle druk op mij. Ja, waar is Danny te pakken? Ja, hij had natuurlijk een fantastisch jaar aan dit hier. En per hele finales op media-toernooien. Waar hij op te pakken is dat ik in principe wel een hoger niveau heb dan jullie. Mijn basisniveau is hoger. Ik hoop gewoon dat ik in het begin direct vanaf het begin er bovenop zit en dat ik gewoon direct mijn kansen pak. En ja, dan hoop je dat het de goede kant op gaat. Maar ja, moeilijk wordt het sowieso. Ik hoop dat ik Friesland en Nederland groot kan maken.